10% minder aanmeldingsbinder. En dat is een groot probleem. Dat is slim, omdat wij dan in Fjouwen hier denken dat we minder mbo-leerlingen hebben. En we hebben een verschrikkelijk tekort aan personeel in de binnenvaart. Dus dat is voor u, voor de squallen is het net goed. Maar het is zeker voor de branche die verschrikkelijk hut aan het ziekje is om goed personeel, is dat echt een ramp. Nou de economie goed draait, zie je meer sectoren Nijmeesken. Daar heeft de binnenveer last van, maar er is meer mis. In de Fjouwen noordelijke provincies ben er gewoon minder jonge ben, van 12 jaar, die naar het VMBO gaan. Twee ouden zie je toch naar algemeen theoretische opleidings. En dat is verschrikkelijk jammer, want wij hebben gewoon een baangarantie. We hebben een goede opleiding, die goed aanschreeuwen. Kerst alles nog dwaan als het is richting ziekest. En dan als trend denken wij dat de veralgemenisering van de VMBO-examenprofielen, wij hieten nou maritiem en techniek, wat meer uitstroomrichtingen, dat verward. Dus mensen weten net zo goed wat ze doen willen. Via de wraksel te binnen veert nog maar een ouderwets imago. Maar er wordt maar de meest moderne skippen vinden en daarbij speelt de techniek een grote rol. Dus met het bedrijfsleven en de squallen aan de bak. Het recept daarvoor is bekend. Met de branche te geren meer nationale reclame. Buiten een straal van 40 kilometer weten ze net eens dat wij bestaan. En dat moet verhoren. Dat is één. En twee, duidelijk maatje van jongens, wij zijn een van de modernste opleidingen van Nederland. Het mooiste spul, we hebben mooie simulatoren, skippen enzovoort. En je verzint je brein. Je krijgt een opleiding waar je alles mee kennen en een hele goede toekomst hebben. En dat moet terugdringen. En daarmee moeten alle klassen weer vol komen te zitten.